Peters overleeft motie van wantrouwen. Wethouder sluit vergiftiging door Roundup uit. Het is vandaag 25 september. Dit is het Pelemaasjournaal. De Schouwburg stond afgelopen dinsdag voor de derde keer op het programma van de gemeenteraad. En na een lange vergadering, die zich kenmerkte door veel schorsingen, liep de affaire met een sisser af. In juli van dit jaar kreeg wethouder Lucien Peters een duidelijke opdracht mee naar huis. Draai de leningen die de Schouwburg aan de artiest heeft verstrekt terug en daarmee het oneigenlijk gebruik van subsidiegeld. Na de zomer bleek echter dat het verhaal heel anders in elkaar zat. Er was namelijk helemaal geen sprake van oneigenlijk gebruik. De Schouwburg had geen gemeenschapsgeld gebruikt voor de overname en de leningen aan de artiest. En dus ging de vergadering dinsdag voornamelijk over het handelen van de wethouder en de rest van het college. Want waar was het nu helemaal fout gegaan? Diverse oppositiepartijen stelden vragen aan de wethouder. Vraag 3. Heeft het college op het moment dat zij afweek van de verordening de raad geïnformeerd waarom zij afweek van de vastgestelde verordening? Zo nee, waarom niet? Na een schorsing nam Lucien Peters het woord. Hij trok openlijk het boetekleed aan en bood zijn oprechte excuses aan. Het is een ontzettend vervelend dossier geworden. Ontzettend vervelend dossier, tot mijn grote spijt, wat voor een enorme beroering heeft gezorgd aan deze raadstafel, bij de Schouwburg, maar ook in de Venraadse gemeenschap. Er kwam echter geen antwoord op de vragen van de fracties. Daarbij kreeg hij de volle steun van de burgemeester. Hij voorkwam dat de vragen door de wethouder werden beantwoord en benadrukte dat er naar de toekomst moest worden gekeken. Rond middernacht was de maat vol voor VVD en de SP. En zij grepen naar het zwaarste middel, een motie van wantrouwen. Dat had voornamelijk te maken met de beantwoording van de wethouder. Waarbij hij eigenlijk geen antwoorden gaf. Hij had een stuk voorbereid waarin hij duidelijk aangaf waar bij hem ook de fout was geweest. Ook bij het college. Maar er lagen nog een aantal vragen open. Daar is ook nadrukkelijk naar gevraagd van, goh, wilt u die vragen nog beantwoorden? En dat werd niet gedaan. Nou, als raad heb je recht om vragen te stellen en je hebt ook recht op die antwoorden. En op het moment dat een wethouder, om welke reden dan ook, die vragen niet beantwoordt, ja, dan kan ik een wethouder niet meer vertrouwen. Dan weet ik niet of ik goed geïnformeerd ben of volledig geïnformeerd ben. En dan houdt het op en dan kan ik niet anders dan een motie van wantrouwen indienen. Niet leuk, maar de enige optie die er dan moreel nog ligt. Wethouder Peters overleefde de motie met 7 stemmen voor en 18 tegen. Hierna werd echter nog een motie ingediend door PP2, Inventief en PvdA. Een motie van overdracht van de portefeuille, dus een heroverweging van de portefeuille van wethouder Lucien Peters. In de portefeuille van wethouder Peters zitten een heleboel onderdelen, hele zware onderdelen. De 3 decentralisaties, dat is een hele zware portefeuille, maar dus ook die schouwburg, cultuur en ook de subsidiebeleid. En eigenlijk vinden wij dat dat niet verenigbaar is in één portefeuille. Dus het voorstel was heel simpel, haal deze wethouder weg bij het cultuurhuis en de schouwburg. Ook deze motie kwam er niet door, maar met 12 stemmen voor en 13 stemmen tegen was het kantje boord. Alle oppositiepartijen waren het eens. De Schouwburg moet uit de portefeuille van wethouder Peters. Ik denk dat het heel verstandig is dat dit dossier, gewoon omdat het niet lekker gelopen is, ook de verhoudingen tussen de gemeente, het college en de Schouwburg zijn wat verstoord geraakt. En dat nu iemand anders dat overneemt, waarbij wethouder Peters in ieder geval zich kan concentreren op zijn portefeuille. En een andere wethouder, en de heer Teunissen lijkt mij dan een hele geschikte kandidaat, omdat hij ook al in de gesprekken aanwezig is geweest, om die dan over te nemen. En mij lijkt dat een hele verstandige keus. De burgemeester leek er ook wel oren naar te hebben. Hij meldde dat het voorstel in beraad wordt genomen. En ook Toon Lonen van het CDA snapt het duidelijke signaal vanuit de oppositie. Ja, goed, de portefeuille is natuurlijk een zaak van het college, dat is ook ons standpunt erin. Het is niet uniek dat de portefeuille aangepast wordt. Ik begrijp overigens wel van de indieners dat zij denken dat het beter is de ambtpersoon dit dossier gaan behandelen. Maar wij wachten gewoon af wat het college daarmee gaat doen. Ik denk dat zij er heel verstandig mee omgaan. De vraag is nu of dit niet al had kunnen worden voorspeld, bijvoorbeeld tijdens de coalitieonderhandelingen. Was toen niet al duidelijk dat de grote portefeuille van Lucien Peters te zwaar is voor één persoon?
Ja, dat was ook al ons gevoel toen bij de coalitieonderhandelingen. Maar goed, op een gegeven moment komt er iets uit en daar gaat iedereen mee akkoord. Ik moet u zeggen, ik zit voor het Wiederperiode in de raad. Ik heb me nooit meegemaakt dat er geen herschikking geplaatst wordt. Dus altijd zie je wel dat er een herschikking plaatst omdat dingen beter bij elkaar passen. Of wegens zwaarte van portefeuille. Dus ik sluit helemaal niet uit dat het nu weer gaat gebeuren. En sterker zelfs, ik verwacht dat ook wegen de uitspraak van de voorzitter van het college, de burgemeester. Of de portefeuilles dan anders gaan worden verdeeld, dat is nu aan het college. De oppositie hoopt dat het gaat gebeuren. Het betekent echter niet dat het vertrouwen in de wethouder dan voor 100% terug is. Nou, in ieder geval in dit dossier hebben we dan weer vertrouwen teruggekregen. En dan is het maar afwachten hoe het gaat straks in dat grote dossier van die 3 decentralisaties. Jeugdzorg komt eraan. Nou, we weten allemaal dat de gemeentes daar hele zware opgaven hebben. Dus dit is voor deze wethouder, dat hebben we vanaf het begin af aan gezegd, eigenlijk een te zware portefeuille. Dus we blijven kritisch volgen wat er gaat gebeuren. Want ik weet niet of het allemaal goed gaat komen. Dus het volledig wegnemen van het wantrouwen is nog niet gelukt. Wethouder Lucien Peters wilde zelf na afloop van de vergadering niet voor de camera reageren. In jongerencentrum OJC Watjang in Oerlo is de line-up voor de 29e editie van Zomerpop gepresenteerd. In totaal reizen 22 acts af naar het Venraayse Kerkdorp. Hoofdacts dit jaar zijn onder meer Willy Wartaal en singer-songwriter Stef Klasses. De uit Veulen afkomstige Stef won dit jaar het VARA-programma Beste Singer-Songwriter. Momenteel toert hij met de finalisten door Nederland. Zomerpop vindt zaterdag 18 en zondag 19 oktober plaats. Wethouder Aik Busser sluit uit dat de zieke honden in Venray zijn vergiftigd door het chemisch bestrijdingsmiddel Roundup. Er zijn wat Busser betreft te veel feiten die dit idee tegenspreken. De afgelopen tijd zijn er meerdere honden ziek geworden. 2 honden zijn zelfs overleden. Een van de hondenbezitters met een zieke hond is Priscilla Koelewijn. Zij sprak tijdens de raadsvergadering haar zorgen uit. Want volgens Koelewijn is de ziekte van haar hond te wijten aan het chemisch bestrijdingsmiddel Roundup, dat door de gemeente wordt ingezet om onkruid te bestrijden. Tino Zandbergen van Inventief stelde vervolgens verontruste vragen. Maar Aik Busser was duidelijk. Objectief gezien is er geen relatie te leggen tussen de ziekte van de honden en het chemisch bestrijdingsmiddel. Ja, als ik kijk naar alle informatie die we hebben, dus niet alleen van betrouwbare instanties die dat op hun website publiceren, maar ook nog een notitie die er ligt van de Landbouwuniversiteit Wageningen, ja, dan sluit ik het eigenlijk uit. En mensen die nog bedenkingen hebben, die zijn van harte welkom om die notitie in te zien. Die zullen we dan ter inzage geven. Ja, en die kunnen dan zelf hun conclusies trekken. Maar de Landbouwuniversiteit Wageningen bevestigt dat na herhaalde onderzoeken, ook nog eens een keer in het buitenland, in Duitsland, kortelings, dat er echt geen risico bestaat. Priscilla Koelewijn was na afloop ontdaan door de reactie van de wethouder. Wordt eigenlijk op iemand anders, op het bedrijf afgeschoven. En ja, voor de rest, ik weet er vrij weinig over te zeggen eigenlijk. Ik ben gewoon sprakeloos daarvan. Ja, sprakeloos, want? Ja, ik had wel verwacht dat ze nou iets zouden ondernemen. Al is het tijdelijk stopzetten of meerdere onderzoeken laten doen. Maar dat wordt niet gedaan. Op de Facebookpagina waar mensen met dezelfde klachten zich verzamelen, hebben echter tientallen hondenbezitters zich gemeld. Hoe kan het dan dat deze mensen allemaal denken dat hun hond ziek is geworden door het middel Roundup? Nou, ideeën en relaties die gelegd worden, die beelden die kan ik eigenlijk heel erg moeilijk wegnemen. Niet anders dan met de feiten zoals die zijn. Dus ja, als mensen het idee hebben dat daar een relatie ligt, en dat heeft zich gevestigd in de hoofden van een aantal mensen, die hebben met elkaar daar ook over gesproken en die constateren die toevalligheid, dan is dat heel vervelend. Priscilla Koelewijn weet het in ieder geval nog steeds zeker. De honden zijn ziek geworden door het chemisch bestrijdingsmiddel. Zij gaat niet twijfelen door de argumenten die door de wethouder zijn gegeven. Absoluut niet. Ik bedoel, er zijn 2 honden aan overleden en hier werden dan 2 klachten benoemd. Maar er zijn wel meerdere klachten waarvan ik dan zelf af weet. Dus ja, dan zouden die mensen waarvan het dier ziek is geworden ook de klachten nog moeten indienen. Er is dus helaas nog steeds geen duidelijkheid over de zieke en overleden honden. Want als het dan niet het bestrijdingsmiddel is, waardoor zijn er in de wijken Brukske en Landweer dan rond dezelfde tijd meerdere honden ziek geworden? Ja, ik weet eigenlijk niet. Het is voor mij ook gissen. En op het moment dat iemand zich zou melden met een hond die, zeg maar, die verschijnselen vertoont,
ja, dan is de gemeente, heb ik gisteravond ook gezegd, bereid daar onderzoek naar te laten doen. Hoewel het middel glyfosaat zo snel afgebroken wordt, dat is dus Roundup, zo snel afgebroken wordt, dat dat heel moeilijk aantoonbaar is. Maar wat betekent dat? U staat open voor onderzoek. Wat moet iemand dan doen als hij een zieke hond heeft? Ja, dan zal hij zich hier moeten melden bij de gemeente. Dan moet hij natuurlijk wel die verschijnselen hebben die bij een vergiftiging horen. Ja, en dan zullen wij ook acuut opdracht geven aan een onderzoeksinstituut om daar onderzoek naar te doen. Dus die zal een monster moeten nemen bij het dier en vervolgens dat onderzoeken. Priscilla heeft weinig hoop dat er vanuit de gemeente nog echt actie gaat worden ondernomen. Zelf wacht zij een onderzoek in België af over de giftige werking van het bestrijdingsmiddel. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het half tot zwaar bewolkt. Morgen overdag is het op een bui na droog. Tijdens enkele opklaringen wordt het maximaal 18 graden. Het waait matig. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.